zoveel mensen doen natuurlijk niet. Die wordt nog geregeld. Wat voor ons belangrijk was, wij moeten dit laatste gebruik gewoon veel aangevraagd worden voor allerlei sponsoring en allerlei andere subsidies. Wij moeten toch een bepaalde keuze maken als bestuur, waar het geld worden aangegeven. Belangrijk voor ons. Wij vinden dat het toch een hele goede zaak is om de verkeersregelaar die afreest, zeker dit, ook doorheen denk ik allerlei dingen bij festiviteiten regelen. Er goed bij moet staan, A voor de eigen veiligheid, maar ook B voor de totale veiligheid die gebeurt. En ja, ik denk weer en wind, warm en kou, ik kan niet alle dingen bedenken, maar dat het moet in ieder geval goed gekleed zijn en ook goed herkenbaar zijn. Ik denk dat het een geweldige uitstraling heeft en dat jullie pad. Ik zie nog meer met oude pakjes lopen. Ik denk dat er ook wel een tenue is wat het zal blijven. Daar ga ik vanuit. Ja. Want er zijn natuurlijk altijd meer mensen waarschijnlijk bij evenementen inzet waar er alleen maar 3 mensen zullen waarschijnlijk meer aan zijn. Maar die zullen waarschijnlijk anders in een ander pakje rondlopen. Oké. En dat betekent beroeps. Kun je mij een beetje uitleggen wat dat inhoudelijk beroeps is? Wil iemand dat uitleggen van jullie? Achter de. Oké. Mevrouw. De beroepszijde. Je hebt verkeersregelaars, die zijn het hele jaar inzetbaar, met meerdere activiteiten, ook op de doorgaande wegen, de speciale wegen, maar ook naar de rijkswegen. Zij worden op een andere manier ingezet, maar gelukkig hebben wij 2 beroepsverkeersregelaars die inzetbaar zijn als evenementverkeersregelaars. Want dat zijn wij. Dus wij mogen alleen bij het evenement ingezet worden. Als dat van tevoren door de gemeente bepaald is dat er een evenement is en dat dat op de openbare weg gebeurt. En dan mogen wij alleen op de lokale wegen binnen de Hardenberg aan de weg staan. Maar mevrouw en meneer mogen in het hele land staan. En wij moeten ook elk jaar een nieuw examen doen, of wij dat wel mogelijk kunnen. En zij doen een veel moeilijker examen en daardoor is een briefje veranderd. Dat betekent dat zijn bepaalde cursussen en jullie geven om bij te blijven. En dat is het mooie van. Zoals meneer Van Mouw, hoop ik, gaan binnenkort, hoop ik ergens in het voorjaar, we zijn nog even bezig, een praktijktraining aan de rest geven. Want zij hebben veel meer praktijkervaring dan wij. Dat hebben we vorig jaar al een keer gedaan, maar toen in het industrieterrein, hier achterin. En daar hebben we wat verkeersreizen gehouden voor de zaken voor ingezorgd. En daar bleek al uit dat je heel mooie cursussen kunt volgen op internet, want dat moeten wij en dan moeten we goed afsluiten en dan ben je een pasje, dat je mij ook al vroeger heeft. Dan ben je verboekt, dan krijg je een pasje, maar die is maar een jaar geleden. En dan moet je daarna het jaar erop moet je weer de cursustraining geven of volgen, maar dat is alleen maar e-learning op een computer. En wij zeggen van er is meer dan alleen maar een verkeersregel en de regels kennen. Je moet ook weten hoe ga je om met de situatie. Hoe ga je om met een automobilist of een ander die vindt dat iedereen moet stoppen, maar zij niet. Want die moet toch echt wel naar de sportschool of naar de slager. En dat is toch echt dwars door die lopen zitten. Zoals mij afgelopen jaren bij de hardloopwedstrijd bij de Stadion bijna gebeurd. Die moest toch echt met de auto naar de sportschool. Ja. Je hebt wel hoe zeg je licht, maar jullie mogen wel die meneer of mevrouw de waarschuwen dat dat niet gebeurt. Nee, wij moeten zorgen dat het niet gebeurt. Want je bent voor de veiligheid van de evenementen die hier achter je gebeurt. Dus je moet op een nette manier zorgen dat diegene toch de moeite neemt om een andere weg te kiezen. En symbool, dit gaat bij jou. Bij jou. Oh, ja, I don't know even wacht hoor. ja, dankjewel. Dankjewel. Die?